als een stroombedrijf. Dan is daar zo'n knop, der kan rood werden, wenn man ihn anmacht. Kijk, als die bijvoorbeeld op zo staat, dan werkt het niet. Maar als die op zo staat, werkt die wel. Aber wenn man ihn nicht anmacht, dan is hij niet rood. Dus als je hem de hele tijd hierop zet en je doet de tv aan, dan werkt die meteen dus. Dus hier hoeven ze dan niet meer aan te zitten. Dan komt er durch die Leitungen, dann wird er hier gemacht und dann kommt er da raus wieder. Et l'électricité passe dans tous les tuyaux de la terre. Het licht van de zon komt erop, dan gaat dat boef. Dan gaat het eigenlijk tegen die zonnepanelen. C'est pour le frigo et le soleil. Als er geen zon is, dan krijg je toch via het licht krijg je nog een klein beetje, maar veel minder. Zo'n zonnepaneel en dat staat wel mooi. Omdat dat een mooie kleur geeft in de zon. Ça s'appelle een windmolen. Die Turnapil. Maar wij die stroom brauchen. Omdat hij heeft heel veel wind. Aber die drehen sich auch, wenn kein Wind ist. Weil die werden irgendwie mit einer Maschine so gedreht. Le fermier, comme il habite tout près, il monte dedans je crois et alors après il appuie sur un bouton et ça tourne. Iemand van mijn klas vindt électricité heel cool. Chouette parce qu'on peut faire marcher la télé. Pour aller au spectacle ou à la piscine. Een radio. Een elektricitaire. Pour pizza eten. On a déjà fait du pain chez nous. Parce qu'on a une machine de pain. Ou des pains au chocolat. Des frites. Des crêpes. Des oignons. Des pommes de terre. Frietjes met balkjes in tomatensaus. Stroom, als je dat aanraakt, dan krijg je een hele harde schok. Want dan is die hele machine kapot. En dan vind ik het dan niet leuk. Dat heb ik al een keer gehad, maar het doet heel erg pijn. Geen elektriciteit is, kan je geen eten maken op dat vuur. Dan werken de kabels niet van de tram. Dan krijg je dood van de honger. Want dan doen de lantaarnpalen het niet. Dan kunnen de auto's boksen. Ik val nu met z'n vaar. Dan is het heel donker. En dan zie ik altijd rare dingen aan mijn gordijnen. Il n'y a pas de fantôme. Là, on rêve. C'est juste parce qu'on rêve. C'est pas parce qu'il fait noir qu'il y a ça. Mijn vader werkt bij Electrabel. Mijn papa werkt bij GDSUS. Je travaille à Tiange. Je sais pas, j'ai jamais vu son travail. Ils vendent l'électricité.
Die gucken nog of alles richtig is. En als het niet goed zijn best doet, dan worden ze ontslagen. En zijn bureau zitten. Nou, dan praten ze over allemaal dingen wat ze gaan doen. Computer en telefoneren. Ik travaille beaucoup. Ja, elke dag. Bijna op maandag alleen. Dinsdag, woensdag, donderdag en vrijdag. Papa heeft veel geld. Ik vind het wel niet leuk als ze soms laat ziet. Mijn papa werkt soms nachts. Ik papa heeft toch daar. Ik ben veel op mijn papa omdat hij heel veel werkt. In de reclame zeggen ze meestal van Electrabel: het is jouw energie, het is misschien een beetje grappig. On dit parfois que la valeur n'attend pas le nombre des années. Nous en avons ici la confirmation. Que ce soit sur l'énergie ou sur le métier de leurs parents, nos enfants ont déjà des opinions bien arrêtées. Je n'essaierai ni de les compléter, ni de résumer ce qui vient d'être si bien exprimé. En fait, je me limiterai à 2 choses. D'abord, vous remercier pour le travail accompli en 2009. Dans des circonstances économiques particulièrement difficiles, nous avons réalisé ensemble des performances dont nous pouvons être fiers. C'est le fruit de votre engagement quotidien, chacun dans votre fonction. On se souviendra plus particulièrement de 2009, comme de l'année du swap avec E.ON et de la prolongation du nucléaire en Belgique. Mais 2009 ne se limite pas à cela. Pensons aux grands chantiers dans notre parc de production, Wilhelmshaven, Rotterdam et bientôt Rodeneuze. 2009 is ook het jaar van mooie industriële partnerschappen met onder meer Bekaert, Volvo, Stadwerke Wuppertal en Akkermans en Van Haren. En van belangrijke grote contracten zoals met Arcelor, Exxon en Umicore bijvoorbeeld. Als het jaar ook waarin we ons marktaandeel op de Belgische elektriciteitsmarkt stabiel gehouden hebben. En dit niet tegenstaande een zeer actieve concurrentie. Tot slot was het jaar van de aanpassing van de structuur van onze divisie Energie, Benelux en Duitsland. Welgemeende dank voor jullie bijdrage in dit alles. Rest me jullie het allerbeste toe te wensen voor het komende jaar. Vooreerst voor jullie gezin en voor al wie jullie nauw aan het hart ligt, wens ik dat 2010 een zeer goed jaar mag worden. En van mijn kant verzeker ik jullie dat ik samen met het directieteam alles in het werk zal stellen, zodat we over 12 maanden opnieuw met trots op de afgelegde weg zullen kunnen terugblikken. Ik wens jullie een gezond en uitstekend 2010 toe.